Op 27 en 28 juli dan we bij Messelwier knallend het eerste Kleikluisfestival organiseren. En hier in de studio ben de beide organisatoren, dat is Jan Beets en zoon Erik Beets. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja. Nou, ik begin eerst bij Jan. Het Kleikluisfestival, wat maken we daar onder verstaan? Kleikluisfestival. Ja, wat maken we daar onder? Nou, eigenlijk heel simpel. Een tweedaags muziekfestival. Oké. En maar waarom dan de naam Kleikluis, Erik? Nou, dat is eigenlijk betocht gewoon een goede kennis van u. We hebben al heel lang de wens om iets op een klei te organiseren. En die roept er een keer uit dat maar het Kleikluisfestival worden. En dat pakt u meteen zo bij dit mag worden. Ja, maar dit is de eerste keer hè, dat we dit organiseren, Jan, hoor, nee? Ja, klopt. Ja. En ik ben van dagelijks leven ben ik werkzaam op een taxi. En ik in het weekend, dus ik reed een hele prot met uitgaansvolk om. En onze klant die zit een hele prot op een klei. En die raadt me ook al langer om. Van, wie als hij en zoon die organiseren met ons bedrijf vaker festivals. Ja. Wanneer doe je een keer wat op een klei? Ja. Nou, bij deze. We komen die kant uit. En we zitten mooi centraal in Messelwier. Ja, want daar is eigenlijk altijd een heel weinig te beleven in die kant. Ja, nou, er waren altijd een hele soort, maar de klei. Heel weinig, hè? Nou ja, daar je wel gewoon dwarfeesten en dat soort dingen. Maar echt festivals, wie dat nou daar willen presenteren, dat haast er eigenlijk net. Nee. En vanuit dit hier hoop ik een traditie in te zetten. Ja, nou ja, let ik op je. Want de meeste nekken en ik goed feest vieren, hè, de Kleikluiten. Absoluut. Maar het is net alleen bestemd voor Kleikluiten. Daar elke keer mee komen. Nee. Elke keer mee komen, absoluut. Ja. En waar zeg ik wij komen, dat maakt er natuurlijk niks uit. Ik ga in het persbericht zetten van het is een feest voor alle Kleikluiten en iedereen die zich zo veelt. Ja. Dus dat is een heel breed begrip. Dat is weer. En feest vieren natuurlijk. Absoluut. He, want ja. Hoe zit zo'n Kleikluisfestival? Hoe zit dat er nou weer dan? Hoe ziet dat eruit? We gaan een mooi gasveld, Iepenveld. Er komt een mooi Iepenpodium. Er komt qua faciliteren, hè, er komen bankjes en het hele terrein wordt inricht. Er komt een voeltruckje te staan. Er komt de bar natuurlijk. Een grote Iepenloftpodium. Maar lacht geloerd, alle effecten erop. Er komen 2 torens nice gebouwd. Bij mij zie je er wat bijzonders van. En het veld wordt er omtoveren als festivalterrein. Ja, het had heel wat voordelen hier, of net Erik? Omdat het van kan het krijgen, hè? Het had zeker heel wat voordelen hier. We zijn al, ik denk al een dik hier nadenken en dan bepaald hoe we het al hier klaar zetten. Ja, want je moet natuurlijk een trein hebben. We hebben dat Hoornstil. En hoe ben je onder de trein komen dan, Erik? Dit is het evenemententrein in Messelwier. Normaal eigenlijk altijd het dwarsfeest georganiseerd. Oké, daar kan ik gewoon te lonen. Ja. En je kreeg natuurlijk ex-type van omwens natuurlijk. Maar daar hebben we in mij contact best van, nou, je is goed om je feest te houden of zo. We hebben goed contact met het dwarp en ook goed contact met het dwarsbelang. En die ben vanaf mij al hartstikke enthousiast. Ja, want hoe meer volk, kijk, mooi natuurlijk, hè? Ja. Want hoeveel meeste kinderen eigenlijk komen op zo'n festival bij hem, Erik? Ik ken zo'n heel 100 mensen. Zo'n heel 100. Ja. Want dan krijg je hier 3 zijn contact gewoon met het bouwvak. Nou, die weer al helemaal uitverkocht. Maar ze bij je met kaartjes, Jan? Ja, absoluut. Ja. En die kaartjes, kun je die dan gewoon onder de kassen keepje? Of, stel dat we net uitverkocht rijden, dan kan dat echt nog aan de kassa vanzelf. Op dit moment ben we nog net uitverkocht, dan ben elkaar verkrijgbaar. En die kist online, kist die bestellen. Ja, hij hem natuurlijk, ik had gewoon een oorzoek of soort muziek, wat ze hier ook hebben in de Walen, de Klei, Sander Metz, neem maar op. Hoe gaat dat contact met zo'n man? Wil die graag bij hem komen? Hebben we daar connecties mee? Daniel Metz, die hebben we eigenlijk, die wonen we graag. De beste man die komt van Amelon, dat doe zelf ook op een klei. En het is natuurlijk een enorm feestbeest. Die kist er best bij op dit soort festivals. We hebben verder geen contact met hemzelf. De boeking gaat via een boekingsbureau. Juist. En het idee van u kwam bij u echt wij van die man moet er zeker bij. Want die past daar correct op dit festival. Ja, want dan gaan we natuurlijk ook nog de doel lezen. Ja, Erik. Zeker. En daar hebben we altijd wel goed nauw contact mee. En die interesse in. Ja. En nou ja, horen we niet natuurlijk. En waar komt er nog meer? Daarna gaan we naar Gaatse Bos, maar Turbo M en Gina wie zelf met de piratenhits.
En op sneen komt nog Jukebox, de Faceband en Damien Postma. Heel soort. We gaan heel line-up, ja. En het is 22 en 28 juli, zo horen we sneeuwen en sneen. Hoe lijkt het trein even? Op zaterdag beginnen we om 8 uur. En op snee beginnen we vanaf 12 uur. 12 uur meetjes. En dan kan het tot hoe laat? Want de meesten moeten natuurlijk kijken, oorreis, maar ze misschien wel ontwerken en dan gaan ze pin holen. Dat is natuurlijk wat minder, hè? Nou, op zaterdag mei we tot 12 uur en op snee houdt het om 10 uur op. Gewoon 10 uur. Ja. Oké, nou, dat is wel netjes. Dan had ik met de omjouwing natuurlijk rekening, hè? Ja. Muntjes had ze nou doorstaan, hè? Maar dit was bijvoorbeeld echt. Had je hem dan echt voorzieningen? Of had de meesten hun verkwalificeren, wetter of een nimmer op? Ja. Zeker weten. Als het echt heel heet wordt, dan wil ik een aantal wetterpunten uitzetten. En nou ja, krijg sowieso de muntjes. Tuurlijk, er is een muntenhokje en een enorme bar met een enorme voorraad. Met een grote koelwijn. Dus eigenlijk toorst, als het goed is, krijg je geen toorstbuis, maar er is ook een achter krijgen. Nou, dat je het natuurlijk ook om, hè? Feest vieren, genietje, neem maar op en vaar al lekker op de klaai. Absoluut, ja. Nou, hier, zij, 28 juli, en welke de kaartjes wij hel je? Of keer je? Want kaartjes die ik ben alleen nog maar online te verkrijgen. En die ben op www.mgtickets.nl. Daar staat voor de kaarten op voor de zaterdag en voor de snee. En ja, eventueel heb ik nog gewoon door. Maar ik zou zeggen, dus Facebookpagina Kleikloed Festival ook in de gaten. Mocht er wel uitverkocht rijden, dan ben je zo door niet meer te krijgen. Nee, maar dat is een heel goed teken nog voor hem. Dat is een heel goed teken. En dat is natuurlijk een opstap naar Orië, hè? Ja. Want misschien maakt het dan ook nog grutter worden. Of zit er een bepaalde maatjongen dat men zelf vol meestal mee gaan maaien? Nee, dit is voor ons de eerste keer. We krijgen een heel warm welkom in Metselwier. Maar we willen wel, in deze eerste editie wordt een beetje exclusief houden. Ja. Een beetje, eerst maar eens zien wat het doet. Als het leuk uitpakt en we maken er we zo'n uitverkocht rijtje en het wordt echt feest. Dan hebben we echt wel de ambities om wat groter te worden. Nou. Waarom, Erik, maar de meesten doen naar het Kleikloed Festival? We gaan eigenlijk een leuke line-up, gezellige mensen. Gezelligheid, feest, gezelligheid meer. En mooie muziek en neem maar op. Nou, ik wens je hem prachtig succes te horen, Wieke. En meesten, had je heen willen, Kleikloed Festival, zit erin op, MG-tickets, kun je de kaartjes bestellen. En ik wens je hem zo'n succes. Dank u wel.